In Puttershoek wordt een oud vermaak nog altijd in ere gehouden. Het sprietlopen. Daartoe wordt over de oude haven een 17 meter lange balk gelegd. En wie daar overheen komt, krijgt meteen 17 punten. Dat eist natuurlijk wel een zeker evenwichtsgevoel. En als je dat niet of onvoldoende hebt... Precies. Maar het begint pas echt moeilijk te worden in de drie volgende rondes van de wedstrijd. Want dan wordt de balk telkens met groene zeep ingesmeerd. En dan kan je de overkant wel vergeten. Op de paal zijn met strepen afstanden aangegeven. En het gaat er nu om wie in vier keer de grootste afstand aflegt. Gemeten wordt het verste punt dat de voeten op de balk bereiken. De jongste deelnemer was 7 jaar, de oudste 61. En ze gingen allemaal op hun eigen manier te water. De tweede prijs in de wedstrijd was voor ene Jan van der Plicht. Winnaar werd tenslotte de man die ook vorig jaar zegevierde. Pieter Jan Dam uit Puttershoek zelf. Voor hem was er een fraaie beker die hem door de plaatselijke politie werd uitgereikt.